Over een paar maanden is het weer zover. Het proevenement. Lekker eten voor het goede doel op het Vrijthof in Maastricht. Vandaag worden hier bij Château Bethlehem onder andere enkele nieuwe deelnemers bekendgemaakt. Waarom naar het proevenement? Waarom naar het proevenement? Het staat dicht bij ons, denk ik. Zelf voorheen meegedaan vanuit Amfitrion. En dat doet heel veel met je. Dan weet je wat de sfeer is, het eten, de mensen, de muziek, alles bij elkaar. Ja, en nu zijn we zelf 2 jaar bezig ongeveer. En vorig jaar zaten we wel een beetje van, dat zou misschien wel leuk zijn. En nu werden we door Bart gebeld van, toen dachten we, we gaan het doen. Ja, wat mogen de mensen dan verwachten in jullie stand? Normaal gezien doen we bij ons een verrassingsmenu. Lisa is de chef natuurlijk bij ons. En ze kunnen kiezen 4, 5 of 6 gangen. Tijdens het proevenement gaan we dat verrassingsmenu niet volledig doorzetten. Maar Lisa zal in haar stijl natuurlijk doorkoken op het proevenement. Maar men kan wel losse gerechten bestellen of moeten het menus zijn? Nee, het hoeven geen menus te zijn. Het is hoe het bij proevenement hoort. Happen overal, even lekker proeven. Dus bij ons ook, maar we willen wel een stukje laten zien van wat wij zijn. Wat wij doen met Enigma. Dus het zullen ook gerechten zijn die net zo goed bij ons in de zaak geserveerd zouden kunnen worden. Waarvan de keuze om naar het proevenement te komen met jullie restaurant? Nou goed, we zijn natuurlijk al een aantal edities aanwezig geweest en we hebben daar rondgelopen en we hebben gekeken van is dit iets voor ons? En dit is eigenlijk toch wel een beetje het mooiste evenement qua culinair gebied in de omgeving en wij willen er natuurlijk onderdeel van zijn. En op basis daarvan zijn we gaan sparren met elkaar van is het mogelijk voor ons om daar ook een stand te gaan doen. En met 100% overtuiging pakken we dit project aan. Jullie restaurant ligt in Sittard. Was dan nog de overweging, kunnen wij als Sittards restaurant wel op het proevenement staan? Of heeft dat die toegevoegde waarde? Ja, natuurlijk. Wij staan bekend om onze bekende steaks en de cocktails. En ik denk dat dat een hele mooie toevoeging gaat zijn voor het proevenement. Ja, precies. En dan maakt het niet uit vanuit welke stad je ligt eigenlijk? Nee, in principe maakt het niet uit. Het gaat om het culinaire aspect en dat heeft geen naam van een stad of een streek. Dat is gewoon culinair is culinair. Ja, er zijn een paar nieuwe deelnemers, maar als we het hebben over standvastige deelnemers al jaren, jullie zijn weer erbij. Wij zijn erbij op dezelfde plek, met dezelfde intentie en dezelfde liefde en aandacht. Waarom staan jullie er? Wat is een hoofdreden om daar te staan? We vinden het eigenlijk hartstikke leuk. Dat is al een hele goede reden. Het is een feestje. Je verplaatst je restaurant naar het Vrijthof. Iedereen heeft er zin in. De sfeer en de mensen. Werken. Ja, wat ongedwongen. Ja. En inderdaad, wat jij zegt, het is toch een feestje daar, 4 dagen. Het is hard werken, maar het zijn ook wel hele gezellige dagen. En we doen het met onze kinderen, dat vind ik ook altijd leuk. En dus apen trots zijn we dan, onze dochters, onze zoon die staan te helpen. Dus het is een familiefeest.